Wat zijn maatschappelijke stages? Een maatschappelijke stage is dat je in het derde leerjaar 24 uur gaat investeren in onze leefomgeving, in dit geval in Zeeuws-Vlaanderen, bij organisaties die werken met vrijwilligers of in ieder geval geen winstoogmerk hebben, dus non-profit organisaties. Daar ga je stage lopen en je hebt 4 uur dan nog over om een verslag te schrijven. Dat is verplicht en dat is nodig om uiteindelijk een diploma te kunnen krijgen. Waar loop je stage? Bij scholieren-centrum Time-out. En vind je het daar leuk? Ja, het is wel leuk en je leert veel nieuwe dingen. En wat voor dingen heb je geleerd? Ja, ik heb geleerd dat er allemaal verschillende mensen zijn. Wat natuurlijk logisch is, maar toch hoe je er een beetje mee moet omgaan en hoe je jezelf gedraagt bij die mensen. In het regeerakkoord staat dat de regering het geld stopt voor maatschappelijke stages. Wat vindt u daarvan? Nou, dat vind ik heel erg jammer, want aan de andere kant willen ze graag dat jongeren betrokken raken bij de samenleving en heeft elke vereniging moeite om vrijwilligers te vinden. Nou, maatschappelijke stage levert daar een hele belangrijke bijdrage aan, maar de begeleiding van die leerlingen en stageplaatsen kost gewoon veel tijd en dus ook geld. Ik vind het jammer, want het is echt een hele mooie manier om te leren buiten de school. En het Swing College kiest er dan ook voor om in samenwerking met de gemeente te zoeken naar andere opties om toch zeker die maatschappelijke stage te laten voortbestaan. Misschien in een andere vorm, maar in ieder geval wel dat jongeren blijven investeren in de samenleving waar ze wonen. Vind je het nuttig dat maatschappelijke stages blijven? Ja, het is wel vrij nuttig, want je leert toch wel een beetje hoe dat er in de echt aan toe gaat. En het is dan misschien wel niet betaald, maar toch, het is wel een stapje richting het echte leven. En zou je het aan andere mensen aanraden om maatschappelijke stages te gaan lopen? Zeker. Het is, veel mensen vinden het misschien tijdverspilling, maar het is toch wel iets waar je later elke dag mee gaat zitten. Dus het is vrij zinvol om te doen. Waar heb je stage gelopen? Bij Kikker TV. En vond je dit leuk? Ja, ik vond het superleuk. En wat heb je hier allemaal geleerd al? Ik heb geleerd hoe ik met de camera moet werken. Hoe je bepaald zeg maar op mensen moet inzoomen. Want ik had bij de bondavond zeg maar, op de camera gewerkt. En dat was heel leuk om te ervaren. Waar heb je stage gelopen? Bij de knutselclub in Breskens. Vond je het leuk? Ja, ik vond het heel leuk om te doen. Want vroeger heb ik zelf ook op de knutselclub gezeten. Dus ik kende de mensen ook al. En wat moest je daar allemaal doen? Voornamelijk de kinderen helpen. En ik heb zelf ook een project moeten doen. En heb ik zelf iets moeten verzinnen voor de kinderen om te knutselen. En wat was dat precies? Ja, ik heb een soort octopus gemaakt voor de kinderen. Zou je het nog een keer opnieuw willen doen, deze stage? Ja, ik doe het nu nog steeds. En ja, ik vind het gewoon heel leuk om te doen, om met kinderen te werken. En zou je ook andere mensen aanraden om een maatschappelijke stage te gaan lopen? Ja, want je leert er veel van. En het is leuk om, ja, je ziet dat andere mensen er ook plezier van hebben. Vind je het nuttig dat deze maatschappelijke stages blijven bestaan? Ik vind het wel zeer nuttig, omdat je er best wel veel van leert. Want het is wel makkelijk om te leren voor dit, als je het later bijvoorbeeld dit als beroep gaat worden. Dan leer je er toch wel wat van en dan weet je wat meer voordat je dit beroep gaat doen. Nou, het nut is dat je investeert in de streek waar je woont eigenlijk, in je buurt, in het vrijwilligerswerk. Dat je leert kennen wat er allemaal te doen is, wat mensen eigenlijk allemaal voor niets voor een ander doen, omdat ze dat graag willen. Dat is heel vaak nieuw voor jongeren. Maar het is ook, er zit ook wel een filosofie achter. Het is echt leren buiten de school. Je zit niet in een lokaal uit een boek te werken, maar je gaat vaardigheden gebruiken die je later in je leven ook nodig hebt. Zoals op een kennismakingsgesprek gaan, je aan afspraken houden, regels binnen een organisatie leren kennen. Maar de bedoeling is ook dat je er heel veel voldoening van krijgt. En tenslotte, dit jaar hebben we 208 leerlingen die stage lopen. Dat is toch ongeveer 4200 uur vrijwilligerswerk wat gestoken wordt in West-Zeeuws-Vlaanderen.